Dames en heren, fijn dat je heet op deze bijzondere plek met bijzondere mensen. We staan een goed nieuws in het Veldsche land. Ik wil hier de woord geven aan voorzitter Maarten Jansen. Wel berekend, oftewel Welissen en Welissinnen. We hebben inderdaad goed nieuws. Dit is ook de eerste keer in het bestaan van de Wuilers dat we een heuse persconferentie hebben belegd. Zoals je allemaal weet, hebben we in mei een fantastische gekke maandag gevierd. Onder het motto voor de kerk op het plein. Een unieke samenwerking tussen beide Veldsche kasteleins en de vereniging de Wuilers. Ook reacties na dat weekend, dames en heren, konden wij niet meer beheer. We werden gedwongen tot het volgende besluit. Dames en heren, jongens en meisjes, Wuilers en Welissinnen, de gekke maandag 2023 in januari zal wederom met z'n allen samen gevierd worden. Samen met z'n allen op één plek, namelijk in een grote tent. Dit keer wel op een andere locatie, namelijk voor het BMW op het evenemententerrein. Groot feest in de tent 2023. Ik begreep dat hij nog vragen even zullen zien. Dus ik kon even van de pers even kijken of er ruimte is voor vragen. Dames en heren, er is de mogelijkheid om vragen te stellen. Ik wil het hier ordentelijk laten lopen. Ik wijs ook even aan, u een beurt de vraag stellen. Geef u aan. Is dat ook weer in samenwerking? Ja, het is dit keer een uitgebreide samenwerking zelfs. Het is een samenwerking tussen de kasteleins, Café de Sport en het Wapen van Velden, oftewel Bjorn Peter, Elisabeth en Hees natuurlijk. De Wuilers en ook de jeugdstuinfluiten, ook uiteraard mee en jij had alle activiteiten in die tent plaats laten vinden. Dankjewel. Geef u aan. Ja. Waarom is het deze keer een andere locatie en waarom niet weg van de deur? Goed, daar hebben we met de partijen even gesproken, zoals ze zelf volgens mij ook mee was. En uiteindelijk kwam het erop neer dat een tent net te smal allemaal ging weer en we heel veel plek hadden, geen BV voor de deur. Dat is eigenlijk de enige reden. Ik denk de laatste vraag achteraan. Nou ja, dit komt voor mij als een enorme verrassing. Is er überhaupt mogelijk over een programma of zo? Ook dat, even wel ook net voor mij met die vraag, maar ik neem aan dat we dan heel snel opnieuw mee naar Boets gekomen. Maar dus, dames en heren, zet hem nog een agenda, gekke maandag, januari, in de tent. Er is maar één ding dat moet, dat is ooit blijven halen. De rest kan allemaal